Ja, kijk wat een feest. Dat is prachtig. Dat is ook waar je het voor doet. Dus dat maakt mij heel erg gelukkig. Nou, we hebben hiervoor gekozen omdat het ook met de andere versoepelingen, dus eigenlijk voor de versoepelingen, dan zou dit ook kunnen. En dan moet je meer denken aan een artiest rustig door een straat laten rijden en optreden. En dat de mensen dan of van achter hun eigen deur of voor op een oprit zouden kunnen kijken. Hè. Ja, heel blij. Ja, ik kwam er ook gewoon synchroon uit. Ja. En hoe was dat nou op zo'n bus? Koud. Ja, heel koud, ja. Maar wel tof. Wel lekker, ja. Een heel andere belevenis. Ja, leuk. Een beetje metstuteren zo, is wel lekker. Ja, die idee is natuurlijk heel erg chic opgezet. Hè? Inderdaad, wat ze zei, normaal gesproken is veel op grote podia. En, maar eigenlijk is dit wel heel erg leuk. Gewoon. Echt, de luchtzones zijn uitgetrokken, allemaal eigen kerkers bezig. Ja, ook dit is van Seloven natuurlijk. Hè? Dan kennen we dromen. Dromen met de ogen op. Jullie mogen weer, hoe fijn is dat? Super gaaf. Ik ben ontzettend blij dat het eindelijk weer kan. Ja. En nu komen de artiesten hierheen. En ja, dan hoeven we er niet achteraan te lopen. Hè? Hartstikke blij. Ja. En wat vindt u nou van de bus? Ja, goed, alleen maar klein wat harder. Ja, nog harder? Wel, ja. We maken er elk jaar een enorm feest van. Een hele grote groep mensen die normaal achter mij staan, maar ze staan nu een eindje verder. Durfde niet. Ja. Wanneer wat hij zei, wat is dat is de keeperbie. Vanmorgen was er al hier 4 pils achter de nek, gelukt er maar niks van. Nee. Is het iets wat blijvend is, als extra bijvoorbeeld? Nou ja, ik denk het niet. Er zal toch heel veel werk in qua organisatie. En het zou wel altijd een plan zijn waar we op terug zouden kunnen vallen. Hè?